In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met de vraag, zijn er nog Antillianen in Haiti? Het Nederlandse ministerie van Buitenlandse Zaken roept Nederlanders en inwoners van het Caribische deel van het Koninkrijk, die zich momenteel in Haiti bevinden, op om zich te melden. De situatie in het land blijft verslechteren. Vooral in de hoofdstad Port-au-Prince is de situatie zeer zorgelijk met enorm veel geweld van bendes. Het ministerie van Buitenlandse Zaken herhaalt met nadruk de oproep om zich te melden via de informatieservice. Dat geldt ook voor personen die een vergunning hebben voor Nederland of een geldige vergunning voor Aruba, Curaçao, Sint Maarten, Bonaire, Sint Eustatius of Saba. Er zijn eerder Nederlanders gebeld die hadden aangegeven dat ze in Haiti zouden zijn. Nou, daar is telefonisch contact mee gezorgd. Het blijkt dat nog maar een heel beperkt aantal Nederlanders en mensen uit het Caribisch deel van het Koninkrijk in Haiti zijn. Maar ja, het is toch wel de vraag om het ministerie wil zeker weten dat ze een zicht hebben van iedereen met een Nederlands paspoort die momenteel in dat land zich bevindt. Accra gaat 750 miljoen investeren. Dat is gisteren bekendgemaakt door financieel directeur Isenia. Ze gaf tijdens een persconferentie aan dat voor de komende 3 tot 5 jaar 750 miljoen gulden nodig is om te investeren in het stroom- en waternet. En dat is onder meer een conclusie uit een rapport van het Belgische bedrijf Laborec Engie. Die heeft aangegeven dat er veel geïnvesteerd moet worden, niet alleen voor de stroom- en waterdistributie, maar ook in duurzame energie en andere alternatieven. Volgens financieel directeur Nijsa Isenia is het doel dat over 5 jaar Curaçao een voorloper is op deze gebieden in het Caribisch gebied. Wegennet niet goed onderhouden. Het is een zeer kritisch rapport van de Algemene Rekenkamer Curaçao. Die heeft aangegeven dat tussen 2017 en 2021 het ontbrak aan beleid voor wat betreft het onderhoud aan het wegennet. De middelen die er waren, werden niet volledig benut en het onderhoud en beheer was in één woord onvoldoende, aldus het rapport. In die periode was Zita Jezus-Lee toen verantwoordelijk als minister van VVRP. Sinds 2021 is Charles Cooper dat. Volgens de Algemene Rekenkamer is een gevolg van het slechte beleid tussen 2017 en 2021 dat diverse wegen momenteel niet in een goede staat bevinden. Masterplan voor Plaza Hotel. Plaza Hotel is een bijzonder hotel, maar het bevindt zich nu in heel slechte staat. Zoals bekend heeft het APC het hotel gekocht en onlangs is er een rondleiding geweest met verschillende vertegenwoordigers van de regeringsorganisaties van Curaçao, verschillende departementen. Die hebben de situatie bekeken en de verantwoordelijke architect heeft uitleg gegeven over de werkzaamheden. Er wordt veel ontmanteld, veel wordt er afgebroken, maar er wordt tijdens de nieuwe herstelwerkzaamheden, of eigenlijk gewoon de hele nieuwe herstelbouw van dat gebied rond het Plaza Hotel, alles aan gedaan om bepaalde artefacten wel te behouden. Dan gaan we naar problemen in de binnenstad. Ook het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, moet het goed zeggen. Die hebben onlangs een rondleiding gehouden in het stadscentrum, samen met vertegenwoordigers van winkeliers. Doel ervan was om verschillende zorgen van de handelaren te kunnen opmerken. En dan ging het onder meer over het gebrekkige rioleringssysteem, de plaatsing van de kliko's, dus de vuilnisbakken, losse gebroken tegels. En er zijn afspraken gemaakt om dergelijke problemen zo snel mogelijk aan te pakken. Dan zijn er hoge straffen geëist voor moeder en zoon. Het gaat over een moord die vorig jaar gepleegd is. In juni werd het lichaam van een man aangetroffen in Playa Canoa. Na onderzoek van de politie bleek dat moeder en zoon verantwoordelijk waren voor het dumpen van het lichaam. Verder onderzoek liet blijken dat de vrouw de man vermoord heeft. De zoon had eerst aangegeven dat hij het gedaan heeft, maar dat deed hij om zijn moeder te beschermen. Zijn rol is beperkt tot het plaatsen van het lichaam in een busje en het dumpen in Playa Canoa. De vrouw heeft de man vermoord. Ze zegt zelf dat ze jarenlang slachtoffer is geweest van mishandeling. Ze
zowel fysiek als seksuele mishandeling. En dat hij met een mes kwam aanlopen en in een vechtpartij zij hem neerstak. Het was niet haar bedoeling, maar onderweg naar het hospitaal, ze wilde de man naar het ziekenhuis brengen, overleed hij en toen is het plan opgevat om hem te dumpen bij Playa Canoa. Zo is het verhaal. Er zijn in ieder geval hoge straffen geëist, 16 jaar tegen de moeder en 6 tegen de zoon. Chico Capriles vertrekt bij MCB na bijna 20 jaar het gezicht van de MCB-bank, de Maduro en Curiels bank te zijn geweest, vertrekt Lionel Chico Capriles. Tenminste, hij heeft aangekondigd dat hij opstapt. De Raad van Commissarissen is begonnen met een sollicitatieprocedure. In de komende 12 maanden hoopt men de bevolking van Curaçao daarover te kunnen informeren. Maar Capriles laat weten dat wat hem betreft het vertrek van hem geen gevolgen heeft voor de bank. Het is gewoon business as usual en MCB staat er sterk voor, aldus Capriles. Even een break, zo dadelijk meer nieuws. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want staatssecretaris Alexandra van Huffelen is begonnen aan haar werkbezoek. Dat werkbezoek leidt haar van Aruba naar Curaçao tot Sint Maarten. Ze is nu op Aruba en het gaat om gesprekken die worden gevoerd. Maar de relatie tussen Van Huffelen en de Arubaanse minister-president Evelien Wever-Kroes is niet goed op dit moment. Er zijn veel stekeligheden. Het gaat allemaal over de hoge rente die Aruba moet betalen voor een lening die is afgesloten voor geld dat geleend is tijdens de COVID-pandemie. Omdat Aruba niet een Rijkswet financieel toezicht wil tekenen, wil Van Huffelen niet een heel laag rentetarief voor Aruba rekenen, maar geldt er een hoger tarief. Dat is tegen de zin van Wever-Kroes, die voelt zich onder druk gezet om die Rijkswet te ondertekenen. Nou, er is van alles mis met de relatie. Maar als je ze nu samen ziet, lijkt alles koek en ei. De officiële verklaring is dat staatssecretaris Alexandra van Huffelen een bezoek brengt en dat er gesproken wordt over verschillende thema's die interessant zijn voor Aruba en Nederland. Later zullen we horen of er daadwerkelijk ook gesproken is over die hoge rente. Zoals bekend heeft Wever-Kroes onlangs in Den Haag een overleg gehad met minister-president Mark Rutte over dit onderwerp.
Dan gaan we naar het volgende onderwerp en dat gaat over Earth Hour. Dat wordt georganiseerd door de Wereld Natuurfonds en daarmee worden aanstaande zaterdag mensen aangemoedigd om bewust te zijn van het energiegebruik, de gevolgen daarvoor voor ons klimaat. En Evita Sanchez namens de Wereld Natuurfonds legt uit wat er zaterdag allemaal precies gaat gebeuren en wat de achterliggende gedachte is. Oké, Earth Hour is een wereldwijd initiatief van Worldwide Fund for Nature, dus WWF, het internationaal kantoor. En het is begonnen in 2007 in Sydney, Australië, als een heel kleine movement om aandacht te vragen voor klimaatverandering. En inmiddels is het uitgegroeid tot een van de grootste bewegingen om aandacht te vragen voor de natuur. En wereldwijd. Want en dus wereldwijd. Dus over meer dan 190 landen die doen mee. En dit keer, voor de eerste keer in de geschiedenis, gaan alle 6 eilanden binnen het Nederlands Koninkrijk deelnemen aan Earth Hour. Daar hebben jullie ook hard aan gewerkt om te zorgen dat iedereen meedoet. Ja, heel hard. En wat gaat er gebeuren? Oké, dus in principe wat WWF vraagt is dus elke zaterdag in de maand maart, dus dat is altijd dus Earth Hour, dat er van 8:30 tot 9:30 s'avonds lokale tijd, wereldwijd dus, het licht 1 uur uitgaat. Dus in principe is het een kleine stap, maar dan, als je eigenlijk kijkt naar als iedereen dat gaat doen, dan heb je toch wel impact als het gaat om het verkleinen van onze ecologische voetafdruk. Dus dat we ervoor zorgen dat de impact die we hebben op de natuur, dat we die verkleinen. En het zijn eigenlijk, het is vooral ook de bewustwording dat we even stilstaan bij, hey, de natuur is best wel kwetsbaar, we zijn onderdeel van de natuur. Zonder een gezonde natuur hebben wij eigenlijk ook geen bloeiende toekomst. Dus het is meer ook in dat uur dat we even daarbij stilstaan. En in dit geval zijn meerdere bedreigingen, maar onder andere klimaatverandering, waarbij we ook steeds meer merken dat het dichterbij komt. Ja. Kijk maar naar vorig jaar in de maanden augustus en september, toen het zo heet was, toen de scholen dicht waren, of althans eerder dicht moesten voor een maand. Dus we kunnen eigenlijk niet meer onze ogen dicht en het doen net of het niet bestaat. Dus vandaar ook Earth Hour, dat we ook daarbij bij stilstaan. En op Curaçao wat we gaan doen, met de medewerking van Curaçao Ports Authority en Aqualectra, gaat de straatverlichting rondom het Brionplein, de Handelskade en het Gouverneurspaleis gaat uit. En de niet-essentiële verlichting van de Pontjesbrug, die gaat ook uit voor een uur aanstaande zaterdag. Ja, want dat is het natuurlijk. Ik kan zelf het licht uitdoen in mijn kamer, maar dat zien niet zoveel mensen. Dat zien alleen de mensen die in huis zijn. Maar als het zeg maar op het Brionplein gebeurt, grote verlichtingen, dan heeft dat meer impact. Dat is het idee. Precies. Dus in principe is het dat we overheidsinstanties en bedrijven vragen om ons te helpen in raising awareness. En natuurlijk de lokale gemeenschap ook. Oké, iedereen kan iets doen en dat begint ook gewoon vanuit thuis. Dus het is gezamenlijk dat we zorgen voor meer impact. En dan sluiten we af met Venezuela, want daar blijft de ontwikkelingen na de presidentsverkiezingen het nieuws bepalen. De oppositieleider van Venezuela, Maria Corina Machado, heeft gisteren de arrestatie veroordeeld van 2 van haar medewerkers. Ze beschuldigt de regering ervan haar partij aan te vallen uit angst voor het verliezen van de presidentsverkiezingen in juli. Haar opmerkingen volgen op de aankondiging eerder die dag, gisteren dus, van de arrestatie van 2 hoge functionarissen van haar partij Venezuela. Ze zouden samen zweren tegen de regering, maar volgens Maria Corina Machado is dat onzin en zijn het alleen maar maatregelen om te zorgen dat ze nog verder verzwakt worden. Volgens haar is alles wat de aanklager hierover heeft gezegd vals. Ze is gediskwalificeerd om mee te doen aan de verkiezingen van 28 juli en ze is verboden om de gedurende de komende 15 jaar een openbaar ambt te bekleden. Toch blijft ze doorgaan met haar poging om de presidentsverkiezingen te winnen en op die manier ervoor te zorgen dat president Nicolás Maduro geen derde termijn krijgt. Ze zegt dat ze door blijft gaan met de strijd, ondanks alle slagen die ze moet voortduren. We houden het voor u in de gaten en daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.